En lang zal Marianne leven, en ja. Lang zal Marianne morgen leven, en lang zal Marianne morgen leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, hoera, hiep, hoera. Ja jongens, ja lieve vrienden, onze Marianne die is morgen jarig. Ja, en dan gaan we weer verder, oogjes dicht. Dan mogen jullie even kijken. Ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Nou, dan gaan we kijken. Nou ja, dit is een salade. En dat lust wel altijd wel. Caesar lunch salade. De prijs was €3,59. Een hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Het is vandaag dinsdag de 6e van de 12e 2022. En we leven om 13:25. Ja, onze Marianne die is morgenjarig. En daar ga ik straks naartoe, want ja, ze viert het in twee keer. En ik ga er straks naartoe, maar ze belde me net al op om te vragen hoe laat ik kwam. En ik was helemaal in de war. Want normaal komt op dinsdag rond een uur of één onze Erwin altijd. Maar nu had hij dus al 14 dagen teruggezegd op woensdag. Staat Bart, ik had het kunnen weten. Maar het was door me heen geschoten. En ik werd om 11:45 werd ik wakker. Ik dacht, oh jee, mijn eigen verslapen. Want ook de meiden moeten er nog uit. Maar het is ook rot weer. Het is vies, bagger, nat, rot weer. Ja. Maar ik moet er toch zo meteen doorheen. En dan moet ik ook nog naar Marianne toe. En ik heb ook voor 5 uur, zeg maar, een tas te goed to go bij de Vomar besteld. Als ik er naar binnen kan. Ja, want gisteren kon dat dus niet, omdat ze stroomstoring hadden sowieso met de deuren en de kassa's. Dus dat schiet ook al niet op. Nee. Maar ja, wat doe je eraan? En ik hoor daar ook geluiden. Oh, dat is onze Rijka. Die maakt een beetje... Die is een beetje aan het gek doen. Hè, Rijka? Gek doen, hè? Gekke doen, hè, meisje? Ja. En Alwin legt hier lekker voor me. Hé? Die is lekker lief, hè? Ja. Die denkt ook, schiet nou maar op, want ik moet eruit. Ja, ik weet het. Maar ik denk dat ik wel mijn regenbroek aan moet doen. Ik zal eens even kijken op buienalarm. Oeh, die is nou bezig. Nou, ik zie nou niet dat... Ja, het regent wel, maar... Het is van het hele fijne mies geregen. Maar jullie zien die piek. Dat moet er nou wezen. Dus ja... Dus het zal nog zometeen wel even met bakken naar beneden komen, denk ik. En daarna is het weer droog. Dus, we merken het wel. Ik ga even mijn broodje eten en mijn koffie opdrinken. Daarna ga ik ze uitlaten. Daarna gaan we naar Marianne toe. En daar neem ik jullie natuurlijk in mee. Komt helemaal goed. Maar we houden gewoon vol goede moed. Ik zou zeggen, tot later. En lang zal Marianne leven, en lang zal Marianne morgen leven, en lang zal Marianne morgen leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, hoera, hiep, hoera. Ja jongens, ja lieve vrienden, onze Marianne die is morgen jarig. En hoe jong wordt Marianne? 71. 71. Mooie leeftijd. Ja, echt wel. Oude taart, hè? Ach, wel nee. Nee hoor, niks ervan. Maar, ik heb een presentjes bij me. Cadeautjes. Oh. Eentje die is afkomstig van... Mary. Oh, wat lief. Oh, leuk. Ja, plantjes, hè. Oh, die gekke plantjes.
Ja, leuk, schattig. Hé, ik zal te bedanken, schattig. Ja, leuk. Heel leuk. Ik zal hem even uitpakken. Leuk hoor. Ik zal Miri even bedanken zo. Even hier opzetten. Nou, dankjewel Miri. Dat zal me wel vernemen. Ja. Nou, eventjes. Pardon. En nog een plant van ik zelf. Nou, dit. Maar wat voor een plant. Nou, wat voor een. Ja. Wat voor een. Oh, dit is ook leuk. Even kijken. Mooi. Wat mooi, hè? Prachtig, ik moet even een potje ervoor zoeken. Ja, echt. Voor die kleine, voor die ook. Voor die andere, voor die boog. Ja, leuk hoor. Dankjewel, schatten. Alsjeblieft en graag gedaan. Dankjewel. En geniet ervan. Altijd, hè? Je bent een gekke plantje. Ja, wel. Hoor. Moet even kijken. Wat is dat geping, die telefoon? Van mijn telefoon. Oh, oké. Okay. Nou, laat me maar pingen. Ja. Nou, van mij dus die. Leuk. En van eten en die. Hartstikke lief. Dankjewel, schat. Nou, graag gedaan. En we hebben koffie en een gebakje. Dus Miri, je mist wat. Ja hoor, ze mist wat. Je mist wat. Maar oké, lieve vriend, ik zou zeggen, wij gaan hier verder genieten of niet dan? Ja hoor. Ja hoor, zegt ze. Altijd. Nou, toedelidokies. Zo, lieve vrienden, daar zijn we weer. We zijn weer lekker thuis. Ja, eigen huis is goud waard, zeg ik dan maar weer. Ik heb bij Marjan vandaan, samen met Marjanne, tenminste, ze is vooruit gegaan, want ik moest mijn stoel afdrogen met een handdoek die ik van haar even te leen kreeg. Maar die heeft ze weer in haar boodschappenkarretje gedaan. Daar zet ze een tas op wieltjes. Want mijn stoel, er lag gewoon een plas op, hè. Zoveel regen was er even gevallen dat ik bijna binnen zat. Maar ik heb boodschappen gedaan. En ook de tas te goed te go gehaald. En dan heb ik ze gelijk bij de infobalie, want daar ga ik dan naartoe. Heb ik gelijk gezegd van, zo en zo en zo, ik wil dat niet zien. Dus, dat moet even onderop en de rest van de boodschappen is bovenop. Dus ja, mijn boodschappen, wat ik zelf gedaan heb, dat heb ik gewoon er bovenop laten doen. Nou ja, ik heb dus weer een zak met kaasklip, heet dat. En dat is gewoon lekker lekker. Hup. En ik heb brood gehaald. Ik zeg het maar even, eventjes, ja, brood, bolletjes. Van deze. Nou, en dat kost maar 99 cent, dus wat wil je. Dan heb je wel even... 2 maal 6, dus 12 broodjes voor 99 cent. Dan wie doet je wat? Hop, daar naartoe. Ga jij eens even naar de kant. En dan heb ik nog zo'n pak. Want ik deel het, het gaat ook in de vriezer. Dan moet ik ook even daar naartoe kwakken. En dan heb ik er geloof ik nog één. Ga eens even weg. Ja. Ja, dat ben je dus, 3 maal 12, hè? Reken uit. Ik weet het zo uit mijn hoofd niet, want ik ben slecht in rekenen. Dat was voor in de wc gebruik. Nou, vleeswaren heb ik. 2 maal gehakt. Gebraden gehakt. Snijworst. Nog een keer snijworst. 2 keer schouderham.
twee verschillende merken bij elkaar. Hoe kan dat nou weer? Nou ja, niet mijn probleem. Jawel, want straks betaal je veel meer. Kaas, had ik gezegd. Maar het ook. Ook tweemaal rood en tweemaal groen. Ik altijd. Maar het kost dat klapt. Dat ik het begon te kopen, hè, was het iets van twee nog wat. Ja, en nu is het meer dan meer verdubbeld. Het is nu zo'n €5. Ah, ik ben nog steeds met mijn vleeswaren bezig. Boterhamborst en salami. Moet het niet omvallen, want dan hebben we straks niks. En dan heb ik grillworst en ik heb gekookte Gelderse. Dat is ook altijd lekker. Niet omvallen. En dan heb ik nog een keer salami. Nou, en nu gaan we over op de tas te goed te go. Zover ik kan voelen. En daar kijken we nooit, hè. Maar ik zal even ruimte maken. Want het staat nou een beetje allemaal in de weg, weg, weg. Dus ja, dat gaan we eerst even doen. Ja, jij kan trouwens weggegooid worden. Zo. Dan gaat het ook die kant op. Daar. Hup. Hup. En de kaas kan ook die kant op. Voilà. Zo, ruimte. Creëren. Ja, en dan gaan we weer verder. Oogjes dicht. Dan mogen jullie even kijken. Ik weet het niet. Ik weet het echt niet. Nou, dan gaan we kijken. Nou ja, dit is een salade. En dat lust altijd wel. Caesar lunch salade. De prijs was €3,59. En nu was het 2,33, maar je moet het sowieso de prijs aanhouden dat het eerst was. Dus 3,59. Nou, oogjes weer dicht. Ik voel weer een bakje. Tialalalala. Even kijken. Pancakes. Oh, kleine pannenkoekjes. Wat grappig. 4 stuks. Nou, dat moet je met een loep lezen om erachter te komen wat je doen moet. Nou, en dat is normaal gesproken 99 cent. Dus dat valt wel weer mee. Dan heb ik even jeuk, moet je even klauwen. Nou, oogjes weer dicht. En ik pak een zakje. Wat erin zit, weet ik niet. Aardappeltjes, krieltjes, weet ik veel wat. Nou ja, inderdaad, aardappeltjes. Nou ja, dat kunnen we morgen wel eten. Met weet ik veel wat erbij. Ja, toch? Ogen dicht. Ik voel een bak. Ik voel een bak. En dat is een grote bak, maar niet zwaar. Ik weet niet. Kijk. Oh, lekker. Wat is dat? Kipburgers. Ah, maar die zijn lekker. Even zien. Daar staat €4,99. Maar daar staat... Oh, dat zal de kiloprijs wezen dan. Geen verstand van. Misschien jullie? Op die gele staat 4,99.
Maar ga je naar die, nou ja, daar staat van €5,29 naar €3,44. Wat is het nou? Is het nou €4,99? Of was het nou €5,29? Wie lost dat eens even op, die raadsel? Als je het weet, zet het maar even eronder. Nou, weer je oogjes dicht. Ik voel weer een klein pakje. Laag. Een laag pakje. Vreemde vorm. Een beetje ovaal en rond. Nou, ik ga kijken. Ah, oh, wacht even. Ik kan niet op zijn kop lezen. Een burger, een beefburger. Kijk, en daar staat op €4,49. En afgeprijsd naar €2,92. Maar de officiële prijs €4,49. Nou ja, zo'n tas te goed te koop is €4,99. Dus €5, zeg maar. Nou ja, bijna met deze eruit, hè. Oh, oogjes weer dicht. Voor weer zo'n pakje, hetzelfde. Het zal nog wel eentje wezen. Ik kom lekker in het vlees te zitten, jongens. Als ik al visite krijg met de kerst en oud en nieuw of een van de, dan kunnen we gourmetten of barbecue. Want ik heb een elektrische barbecue, dus ik kan ook binnen. Oh. Ja, zie je wel. Hè? Nou, dat vind ik vreemd. Op deze staat €4,49. Oh, wacht even, wacht even. Dat is een beefburger. En dit is een hamburger. Van de ham. €3,95. De hamburger. Dus ja. En toen was de tas leeg. Dus die kunnen we mooi opruimen. Nee, niet waar. Ik heb nog een bounty, maar die had ik ook gekocht. Ja, ik heb zelf gekocht. Ja, nou ja, alles heb ik gekocht. Ja, maar dat is bij de koffie zometeen. Ik ga lekker een bakje koffie maken. Een vrouwtje, die heeft pijn in de rug door die rotbooster. Ja, ik vind hem niet lekker hoor, die booster. Nee, echt niet. Het is niet mijn ding. Ik kan er nog niet aan wennen. Oké, ik heb er nog maar 2 keer op gereden, maar... Die knoppen in het stuur, dat ben je zo niet gewend. Altijd die hendels. En ik heb al 1, 2, 3 boosters hiervoor gehad. En alle 3 met een hendel. En dit is zo onwennig. Vreselijk. Ik vind hem... En hij rijdt heel stug. Ja... Maar in ieder geval, ik hoop dat het terzijde tijd toch wat beter gaat. Ik durf ook nog niet jullie mee te nemen. Ja, in mijn tas, maar niet onder... En als ik wat zie dat ik dan uit mijn tas haal en jullie er zo pak. Maar ik durf die houder er ook nog niet op te doen, niks. Want daarvoor moeten we snijden in dat rubber wat om het stuur heen zit. En dat wil ik nog niet doen. Nee, want als ik al problemen krijg, dan ga ik ermee naar de dokter toe. En dan doet hij zijn best maar voor me. Ja, heeft hij toen ook gedaan. Maar in ieder geval, ik ga de boel opruimen, lieve vriend. Ik zou zeggen, geniet van je avond. Het is, ik ben 6 minuten voor. Ik heb dan... 16 minuten over 6, dus het is 10 over 6, want ik ben 6 minuten voor. Ja, dus ja, dan kom je overal op tijd. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet ze en geniet gewoon weer met ons mee. Ik zou zeggen, tot later. Zo, lieve vrienden, ja, daar zijn we weer. Om de dag af te sluiten, samen, gezellig, met jullie. Ja, de dames die zijn hier nog allebei. Gandalf is wel al daar, hoor. Ik ben net weer binnen met de dames en het is vrij koud. Ja, ik had de capuchon op, want het is koud. En toch is het 7 graden. Maar ja, nachtelijke uren ook, voelt het meestal ook kouder aan.
Maar dat maakt allemaal niet uit. Ik kan de pret niet drukken en niet met je natte poten op mijn goede jurk gaan lopen. Nee. Nee. Nee, je bent nat. Moet ik een deken om me heen doen? Dan kan het. Ja, dan doen we een deken om ons heen. Hup. Nou mag je komen. Kom maar. Kom daar. Boe. Halleluja. Ga je eens omdraaien. Hup. Ja. Zo, ga maar zitten. Zo, die kan kijken. Daar is de camera. Zo, hè? Dus ja. En dat is meestal eventjes voor een paar minuten. En dan wil ze er ook weer af. Ja, je hebt vieze natte pootjes. Moet je niet op mijn jurk. Nee. En ook voor mijn kettingen uit te kijken. Ja. Ook dat nog eens een keer. Lekker ding. Boefie. Nou ja, in ieder geval. Ja, auw. Jij bent lief. Oh, wat ben je lief. Oh, jij bent zo lief. Oh ja, en allemaal kusjes, hè. Allemaal kusjes van Rijke, hè. Nou ja, was Handje zo goed voor, zou ik zo zeggen. Maar oké, lieve vrienden. Ik zou zeggen, welterust, slaap lekker. En uiteraard mooie dromen. En morgen weer gezond uit je bed zien te komen. En ik zie jullie graag weer aan de andere kant van de nacht weer terug. Dus ik zou zeggen, tot dan. Doei!